ga je laten zien hoe dat je een spel moet spelen. Het is wel nogal moeilijk voor de kleinere. En dit is een spel voor meisjes. We gaan een mooie vrezen. Kijk maar, ik leg je alles uit. Het spelregels, dat is jouw model. Dat moet je maken. En dat is de tegenstander. En dan moet je zo de 4 dingetjes helemaal hetzelfde maken. Snap je? En dan gaan we nu beginnen. Kijk maar even heel goed mee hoe dat ik het doe. De oorbellen moet ik wel even zoeken. Die moeten zo zijn. Het haar, dat zoek ik ook even af. Ja. En mooie paarse lippenstift. Dat is echt voor de meisjes. Dus jongens, jullie moeten dit spel echt niet spelen. En de oogjes, die moeten tatatara. En er is dat. En ik weet al welke ik niet. Het is altijd al moeilijk met de oogjes. Oje, oje, oje. Ik ben klaar. En ik ben gewonnen. Zo doe je dat. En zo heb je 3 levels. Ik zal ze allemaal eens met jullie meespelen. Kijk, hier moet je gewoon dat doen. Daar, dat is simpel. Zoek het eerste de beste lichtgroene haar. Weer een paarse lippenstift. Wat haat ik dat toch.